Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de vakbonden hebben overlegd met hun leden. Het heeft allemaal te maken met de ambtenarenvakbonden. Daar hebben we er 5 van hier op Curaçao. Die hebben overleg gevoerd met de overheid over het intrekken van de wet die de korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren regelt. Die 12,5% is in 2020 ingesteld. Die moet afgeschaft worden. Daar zijn regering en vakbonden het over eens. Vakbonden willen dat dat teruggaat tot 1 januari 2023. De overheid zegt 1 januari 2024. Overleg is afgebroken afgelopen vrijdag en gisteren vonden er bij verschillende vakbondsgebouwen overleggen plaats met de leden. Onder meer bij de APVO en bij de NAPB kwamen de leden langs en is er overleg geweest. De leden van de CITEC, de onderwijsvakbond, die zijn 's avonds langs geweest en hebben gediscussieerd met de directie van de vakbond over de situatie. Straf is bij de verschillende diensten langs gegaan en ook vanuit de SAP is er contact geweest met de leden om informatie te geven over de situatie, die nu nog eventjes in het midden hangt, want de vakbonden zijn van tafel weggelopen en de overheid zegt wij zijn nog altijd bereid om te praten. Cooper verwijst naar Hato. De vice-minister-president van Curaçao is Charles Cooper, omdat minister-president Gilmar Pik-Pisas uitlandig is. Hij heeft ook gezien dat de vakbonden de leden hebben geïnformeerd. Hij heeft ook contact gehad met de leden, maar verwijst naar Charlton Hato, de minister van Justitie, die nu ook voorlopig minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening is. Hij geeft aan dat alleen aan de onderhandelingstafel daadwerkelijk tot resultaten kan worden gekomen. De punten zijn duidelijk, maar de partijen moeten wel met elkaar om tafel zitten, zegt Hato. En hij is ten alle tijde bereid om met de vakbonden te praten. Dus we houden het voor u in de gaten, want de vakbonden hebben al aangegeven dat als er niks verandert, dat ze dan wellicht tot acties overgaan. Of die actiebereidheid groot is, dat weten we niet. Er zijn natuurlijk ook gepensioneerden bij deze situatie betrokken, want het pensioen dat ze krijgen wordt geïndexeerd op het salaris van bijvoorbeeld 2023 en dan is het belangrijk of die arbeidsvoorwaarden zijn ingetrokken, ja of nee. Dus we houden het voor u deze week in de gaten hoe het gaat met deze strijd tussen de bonden en de regering. De vechtpartij loopt uit de hand. Ja, een hele bizarre situatie. Gisteren ontmoetten 2 mannen elkaar. Die kregen ruzie over een langer opstaande schuld. Daarna gingen ze weer de straat op, knalden met hun beide auto's tegen elkaar aan. Een van de mannen werd in elkaar geslagen door de andere. De auto vatte vlam. Het is een chaotische situatie tussen 2 op Curaçao geboren mannen. De 50-jarige persoon die is aangehouden, de andere is naar het ziekenhuis gegaan. Maar het is de vraag of er iets opgelost is en dat ze de volgende keer als ze elkaar tegenkomen elkaar niet weer in de haren vliegen. Dus de politie heeft de zaak in onderzoek. Illegaal vuil gestort. Nou, daar hebben we het lang over gehad, vaak over gehad in het afgelopen jaar, dat mensen illegaal vuil storten. De regering heeft besloten om de 2 vuilstortplaatsen op Curaçao gratis te openen. Dus iedereen kan daar vuilnis storten zonder ervoor te hoeven te betalen. Maar toch heeft onze cameraman, onze fotograaf van de Extra gezien dat er in de afgelopen periode meerdere keren vuil is gestort op de Schottegatweg Zuid. Naast het monument voor de omgevallen motorrijders. Een heel druk gebied. Toch hebben mensen besloten daar hun vuil te storten. Het is van een situatie die je eigenlijk niet kunt begrijpen dat mensen dat doen. Zeker niet omdat het gratis weggegooid kan worden op een afvalverwerkingsplaats. Rare situatie, maar we hebben de beelden. Werken aan betere conditie. Ja, ik moet erom lachen, want de video die de ministeries van Onderwijs en Gezondheid buiten naar voren hebben gebracht, is een bijzondere video. Je ziet onder meer minister Javier Silvania, die tijdens zijn werkzaamheden min of meer wordt gedwongen om aan zijn conditie te werken. Andere medewerkers van andere ambtenaren krijgen ook het zeer dringende advies om dat te gaan doen. En op zijn laatst zie je ook minister Van Heijdoorn van Onderwijs. Het heeft allemaal te maken met een project om te zorgen dat Curaçaoënaars meer moeten bewegen.
Dat is beter voor henzelf, een betere conditie. Maar op die manier zijn ze ook beter bestand tegen ziektes die we hier hebben. Je moet onder meer denken aan suikerziekte. Je moet ook denken aan overwicht. Mensen moeten in betere shape komen. En daarvoor wordt iedereen opgeroepen om meer te bewegen. En het filmpje is er een onderdeel van. Het ministerie volgt aanbevelingen niet op. Dat is duidelijke taal die afkomstig is van de Raad voor de Rechtshandhaving. Die heeft in het verleden vaker aanbevelingen gedaan over de verschillende ministeries. Maar het is heel duidelijk dat het ministerie van Justitie de aanbevelingen van de Raad niet opvolgt. En dan gaat het onder meer over verslavingskliniek Brassami, de justitiële jeugdinrichting, de kustwacht, de landsrecherche, het Openbaar Ministerie, het Opleidingsinstituut Rechtshandhaving en Veiligheidszorg en de reclassering. Uit het onderzoek is gebleken dat er veel knelpunten zijn die een belemmering vormen voor de opvolging van aanbevelingen. Er is vaak geldgebrek, maar ook is het een zaak dat de leiding meer duidelijkheid moet geven over het doorvoeren van broodnodige aanbevelingen, aldus de Raad. Nieuw parlement Sint Maarten op 20 september. Dat is allemaal geregeld. Gisteren is er een commissie in het parlement van Sint Maarten ingesteld om te bekijken of alle geloofsbrieven goed zijn. Nou, die commissie, bestaande uit oud-minister-president Silveria Jacobs, leider van de UP-party Omar Odli en een derde parlementariër, die hebben alle geloofsbrieven bekeken. Dat is allemaal in orde, maar in tegenstelling tot bijvoorbeeld op Curaçao, waar dan direct de parlementariërs worden beëdigd, duurt het op Sint Maarten nog enige dagen. En op 20 september hebben we daar een nieuw parlement. En die hebben enkele belangrijke dingen te doen. Er wordt gewerkt aan een nieuwe regering, de tweede kabinet van Luc Mercelina. Maar vooral die aanpassingen, eventuele aanpassingen in het ENJA-akkoord is meteen een belangrijk onderwerp voor het parlement van Sint Maarten. We houden ook dat voor u in de gaten. We hebben nu even een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Vandaag is in Nederland de troonrede uitgesproken door koning Willem-Alexander. En de aandacht daarin voor het Caribisch deel van het koninkrijk is niet groot. Het belangrijke uitgangspunt voor het kabinet is dat elke regio telt. Dus dat zou ook opgaan voor Caribisch Nederland. De enige concrete verwijzing is dat de agenda van goed bestuur en rechtszekerheid van het kabinet Schoof zich uiteraard uitstrekt tot in het Caribisch deel van het koninkrijk. Afgelopen vrijdag werd het regeerprogramma gepresenteerd en daarin werd de relaties met het Caribisch deel van het koninkrijk als waardevol beschouwd. Dus zowel in het regeerprogramma als in de troonrede weinig concrete voorstellen voor het Caribisch deel van het koninkrijk, maar wel warme woorden. Oudste boom van Bonaire, ik moet het goed zeggen, de oudste boom van het koninkrijk staat in Bonaire. Als u dat nog niet wist, dan is dat belangrijk nieuws. Het is een boom van zo'n 1000 jaar. En dat heeft een bomenkenner, Johan van Blerk, geschat. Hij staat op een kalkplateau.
en het is een zogenaamde Wayaka. Waarom is dit nou nieuws? Nou, er is in Nederland een boom van het jaarverkiezing uitgeroepen. Ik moet er ook weer om glimlachen, want dat is positief nieuws. Als u naar de website gaat van SBNL Natuurfonds, dat is heel simpel te vinden op www.deboomvanhetjaar.nl, zie je allemaal prachtige bomen. Allemaal bomen met een mooi verhaal, met een boom die belangrijk is geweest voor de samenleving. En die boom op Bonaire. De rest staat allemaal in Nederland. Die boom op Bonaire is 1000 jaar oud en is een prachtige boom. Iedereen kan stemmen op de boom van het jaar. Nou, dat kan nog tot 17 oktober. Op dit moment, met de stemmingen met de mensen die gestemd hebben, staat die Bonaireaanse boom op 1. Daar zijn de meeste stemmen op uitgebracht, 1338 stemmen, toen ik vanochtend keek. Wie wil dat Bonaire wint in de boom van het jaarverkiezing, gaat naar deze website en doe uw best en bekijk naar die andere prachtige plaatjes van andere bomen ook. En dan gaan we naar Aruba, want het college Aruba Financieel Toezicht heeft een bezoek gebracht en enkele zeer positieve punten naar voren gebracht. Zo zien ze dat de Arubaanse economie fors aan het groeien is, tonen de overheidsfinanciën een zeer positief beeld en worden de begrotingen sinds 2 jaar weer tijdig vastgesteld. Maar er zijn ook enkele zorgpunten van het college Aruba Financieel Toezicht. Zowel de jaarrekeningen van het land als de uitvoeringsrapportages worden stelselmatig te laat ingeleverd. En hierdoor ondermijnt de regering het budgetrecht en de controlefunctie van de staten. De situatie moet snel verbeteren, zegt het CAFT. Dat is de Arubaanse variant van het CFT. En tot slot gaan we nog naar internationaal nieuws. U ziet beelden van enorme branden in Bolivia. Er zijn een ongelooflijk aantal hoeveelheid hectares al verbrand in Bolivia. 3,8 miljoen hectares van bomen en land dat gebruikt wordt door landbouwers. Het levert bizarre plaatjes op met bizarre kleurschakeringen. En het zou bijna mooi zijn als het niet zo verwoestend is voor het land. Er wordt met heel veel zorg naar gekeken, naar de enorme brand. Ook in Peru is er sprake van enorme branden, waarbij al meer dan 15 mensen om het leven zijn gekomen. Het is niet de eerste keer dat er grote bosbranden zijn in Latijns-Amerika. Maar de grootte is wel heel afschrikwekkend en er wordt met man en macht gewerkt om te zorgen dat het uiteindelijk een keer stopt natuurlijk, die branden. De beelden die zijn van AFP en die zijn zeer bijzonder. Wij zijn ermee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste en tot ziens. Dag.